Ze vinden het een oegries, de kap van de bjemmen. Een rjochtzaak wie onderspant, maar wat verlen. Ze toch nog in heger beroep te kinderen, maar helaas. Een hele zwarte dag vandaag voor mij. Nu ik hoorde maar, dat zij inderdaad de bomen vandaag gaan kappen. Daar had ik helemaal niet op gerekend. Want ik dacht in het geval dat wij toch nog een mogelijkheid zouden kunnen hebben om het te keren. De gemeente is voort naar de uitspraak begonnen en dat is gewoon legaal. Nou ja, zodra de rechter zijn uitspraak dien had, hadden wij de mogelijkheid om met ons werk te starten. Er komen 60 bjemmen weer om, maar het van de jong goelt. Voor ons is dit de tuin. Als dit mijn eigen tuin was, ik zou het zelf moeten bijhouden, dan zouden nooit die bomen worden gekapt. Want ik vind dat een compleet geheel. De mensen die zijn natuurlijk trots op hun pleinen, dat kan ik me goed voorstellen. Maar ja, zoals ik al zei, het wordt hier aanst een stuk mooier. En ja, dat wat er de mensen natuurlijk aanst is, Sjen, altijd een keer Safir is. Wij hadden volste vertrouwen in dat het hier prachtig wordt.